President Chandrika Prasad Santokhi wil een hechtere samenwerking met de Verenigde Arabische Emiraten. In dat kader nodigde hij Emiratie bedrijfsleven uit om Suriname te bezoeken om de investeringsmogelijkheden te bekijken. Dit zei het staatshoofd afgelopen zondag tijdens een business dinner in het Shangri Hotel in Dubai. Dit diner is aan de presidentiële delegatie aangeboden door de CEO Clubs Network Worldwide en is onderdeel van Surinames deelname aan de Expo 2020 Dubai. Santokhi gaf aan dat Suriname veel inspiratie kan putten uit het sterke leiderschap van de Verenigde Arabische Emiraten. Hij riep het Emiratie bedrijfsleven op om te investeren in de infrastructuur en de bouw van bruggen, huizen, kustbases en containerhavens. Hij liet weten dat Suriname ook op zoek is naar investeerders in de olie- en gassector.